Kepke ben ik geboren. Een stoelkepke zo wie ik leef. Langzaam gaat de dag voorbij en de ogen vult. Als de ogenklok sloeg, ja dan wil die muur in stad begon. Gejaagd de ganse dag en het vliegen dom. Als de ogenklok sloeg, ja dan wil die Die momenten. Kom op. John, Fleur. Eindelijk is het zoiets. Een jubileumjaar. Jubileumprinses, jeugdprinses. John, wat is dit een energieke, leuke jongen. Zo energiek dat de hoort soms denkt, oh my god, gaat de jongen nog stoppen? Maar nee, John, dat denkt, gewoon nog niet, noos, vul ik hij zo toes. Jongens, het enige wat ik tegen dit wil zeggen, geniet ervan. Laat ik ook niet tegenhouden, want overal wat je komt, is het feest. Ik ben nu al een paar keer met gewoon, overal doen ze als laatste inzetten, want ze denken, als we hun als laatste inzetten, dan blijven ze wel langer zitten. Ook omzet natuurlijk, dat is wel wel. Maar, ja, ik kan niet meer zeggen als, geniet ervan, ik weet zeker dat ze een hele fijne vaslampjes blijven met Fleur en de rood. Ik weet zeker dat dat goed gaat komen. Fleur, ook toen heb ze heel lang moeten wachten. En uiteindelijk werd er gebeld om te kijken of ze dat nog wel wil. Nou, Fleur zei, ik wil dat. En dat wil toch wel gaan zeggen als ze 16 jaar is. En die wil zo'n jeugdprinses werden. Dus, dankjewel. Maar het is niet altijd makkelijk. Want ook in huis Florak is het 2 keer in de weg zeker programma. Horen zitten niet goed, leed zit niet goed. Foto's, oh, vooral die foto's, dat is verschut. Geen één foto is goed, mevrouw. Goed, maar ook
ondanks dat is allemaal goed gekomen en Kump ook heel goed. Ik weet zeker dat ze ervan geest genieten. Met alles. En ik wil ook nog namens Roze 11 dit feliciteren, want Fleur is vorige week tante geworden van een heel klein meisje. Dus ik vind dat we dich daar ook nog moeten feliciteren. Namens de Roze 11 een hele fijne vastelovend. En ik weet zeker dat we samen met de Roze 11, blauwe 11, de rood, de groene 11, iedereen een hele fijne vastelovend gaan geven. Samen komen we er wel. Zo, die is klaar. Ja. Ja, ik denk de hoofd is nu best. Ik ben nu. Ja, ik heb weer een microfoon. Kom. En nooit wil zingen trouwens. Oh. Ook niet kapot. Roze 11 ziet dat je niet zit. Je noemt ze nou. We hebben een heel energieke prins. 6 zelf. Wanneer uit. Zeker en nooit doen. Veel hebben dat betekend. Veel denken dan. Weet je nu alweer met? Ah ja hoor, dan komt ze weer. De tweede keer dat ze met dik op je shit zitten. Nou, Emma, nu met Fleur, ik kom nog een allemaal kindje aan. Ook een halve vast. Kleinkind zelfs nu al, hè. Dus, oei. Nee, het was toch gezellig dat ze af en toe. Chic dat je hier zit. Kan jullie jou al het zelf vertellen? Dat we dat geweldig vinden, dat je smeer maakt, dat weten we allemaal wel. Het enige verschil is dat je allemaal een beetje meer gaat hangen en zo. Dus. Die sorry, ja. Zijn ook nu leden de bier, ook hartstikke ziek voor jongen. Zijn nog een nieuw lid daar. Even kijken. Lina, ik zou me ook nog op je zeut als we de voor PSV waren. Super dat je hier zit. Je blijft vast en zeker nog even hangen op ons principal. Nou, de carnaval. Voor Fleur, afspraak maken bij de AA-kliniek, hè? Nee, de taxichauffeur, hoe dat? Ahmed. Ja, daar zei hij, Ramona, alsjeblieft. Nou, de carnaval, meteen afspraak maken voor je kind bij de psycholoog, hè? Want dat kind moet echt praten. Dus dat gaat gewoon door. Verstaan je. Super dat je hier was. Amuseer in de kant vanavond. En tot gauw. Kom maar even lekker muziekje weer. En dan ben ik door die blij te zingen. En ik zou zeggen, dat zou goed zien. Had je ook, hè?
keer ben ik